Gandalf het al eten gehad. Hey! Ach, kom maar. Kom maar, schat. Oh, goeie. Ja, mag toch niet zo? Wat een schatje. Wat een kleintje. Een hele, hele goede middag, lieve vrienden. En welkom weer bij een gloednieuwe vlog van Corina en de Beestenboel. Het is vandaag alweer reeds donderdag. De laatste dag van de avondvierdaagse. Ja, ja. Dus mijn 11e medaille. Ik ben er weer blij mee. Ja. Maar we leven op de 8e van de 6e 2023. En we leven om 2 minuten over 1. Ik wil 3 zeggen. Ja, uiteraard 13. En er staat er 3 bij. Ja. Gaat goed met mij, maar niet heus. Nee. Maar oké, ik zit te wachten op mijn begeleidster. Ja, het is dit keer even een vrouw. Ik moet 3 weken het weer even gezellig met Cindy hebben. Maar ja, die mogen niet in de vlog, dus ja. Ken ik ook niks aan doen. Nee, ze willen misschien wel. Ik heb er trouwens nog nooit naar gevraagd hoor. Nee, maar vanwege hun beroeps mogen hun er niet in. Ja. Dus, nou ja, en ook komt natuurlijk onze Willy. Nou, Willy wil wel. En de haarbaas in heeft er niks op tegen, zolang die er zelf niet in hoeft. Nou ja, prima toch. Maar verder heeft die er niks op tegen. Ik mag filmen, ja. Dus, maar in ieder geval, hartstikke leuk. Ook ga ik proberen te trachten aan een vlog te beginnen. Ja, ik heb hem gisteren al klaargezet, maar ik was te moe om ermee te beginnen. Ik had hem enkel al in de map gedaan, et cetera. Maar veel te moe om ermee te beginnen. Dus ja, dat kan gebeuren. Ja, kan ik ook niks aan doen. Dus ja, ga genieten. Het is prachtig mooi weer, daar ben ik blij mee. Het is 16 graden buiten. In huis natuurlijk warmer. Ik had er net even de mouwen omhoog, maar ik heb de deuren al een tijdje een stukje open staan. Zodanig dat de meisjes niet naar buiten kunnen. Want ja, als die poort open gaat, ik wil niet dat ze de weg opvliegen. En gelijk achter de poort heen de stoep en de weg. Dus ja, dat wil je niet hebben. Nee. Stel je voor dat er een auto langs komt. Nee, heb ik geen hondje meer. En dat wil ik niet hebben. Nee. Dus ja, ik heb mijn mouwen maar weer naar beneden gedaan. Want het werd me toch weer even te vrezen. Ik denk, nou, kom wel weer. Ik heb al koffie op, ik heb al eten gehad. De meisjes zijn, heb ik met een kort blokje gedaan. Gandalf heeft al eten gehad. Hey! Ach, kom maar. Kom maar, schat. Oh, goeie. Ja, mag toch niet zo? Dat hartje gaat een keer. Hé? Nee? Potverdikkie. Kom maar. Moest dat nou zo? Gaat die kind? En de hele oor is drijfnat, andere niet. Je hebt er ergens zeer gedaan, maar waar weet ik niet. Hé kind, och gosje, ze trilt erover. En dan gleed ze nog uit ook met de pootjes de lucht in. Hé? Och, kind. Nou, rustig. Ga maar in de mand anders. Oeh, nee. Ben je nou zogenaamd bang? Oh ja, maar het kan ook best wezen dat jij ook wat deed en dat Elwing dat niet waardeerde, hè? Ja. Maar kom, die kant op. Zo. Klaar. Niks aan de hand. Over. Ja, over. Gaat ze hier bang zitten te doen? En daar ligt die. Alsof er niks aan de hand is.
Maar die kan ook schijnheilig wezen. Van de week al eerder opgemerkt. En toen zie ik het gebeuren. En toen was hij ook degene die het deed. Dan heeft ze ook straf van me gehad, maar dat kan ze ook zo schijnheilig doen. Want ik heb toch niks gedaan, waarom krijg ik op mijn sodomieten? Ja, ik zie het toch. En zij zit daar nou van, een beetje zielig, een beetje gekwetst, gepikeerd. Ik kan helemaal dat smoeltje zien, maar... Boefie, ja. Maar in ieder geval, ik ga dus in ieder geval een beginnetje maken voordat ze komt. Dus ik zeg, lieve vrienden, geniet. En geniet vooral weer met ons mee. Zo, lieve vrienden, ik ga me weer klaarmaken om naar de start van de avondvierdaagse te gaan. En dan, in mijn achtertuin stoppen we. Daar is het verzamelen. En dan is het weer helemaal terug naar de andere wijk, waar de start ook is. En daar is ook de finish. En dan is het medaille halen. Ja, daar ben ik weer blij mee. Ik moet nog eventjes wat inzielen, want ik had geen routebeschrijving die ik net zelf even gemaakt. En dan is het wegwezen. Dus ik zeg, lieve vrienden, geniet ze en geniet met ons mee bij de laatste avondvierdaagse. Ik zou zeggen, tot straks. Ja, lieve vrienden, en zo zien jullie weer, zijn we weer op het punt van de start aangekomen. En het is nog rustig, ik ben lekker bij tijd. Dus ja, we gaan er weer een hoop plezier in hebben, of niet dan? Ga je plezier maken? Ja? Ja, ja. Ga je ook plezier maken? Uitdelen. Die gaat uitdelen, mag ook. Leuk. Maar allemaal leuk, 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 leuk. En ze zijn hier in het oranje gekleed. Ja, ja. Helemaal geweldig. En daar zitten de twee achter de buggy. Die zitten verscholen. Thomas. Ga er in staan. Maar in ieder geval. Ja, ik heb er in ieder geval niet zin in. En ik hoop dat de mensen op tijd zijn waar ik mee ben. Maar ik heb de route sowieso al opgeschreven wat ik net thuis al zei. Tot aan Willemsoord. En dan is toch met elkaar weer deze kant op lopen. En ik mag rijden. En er zijn er meerdere hoor die rijden. Ja, ik ben niet de enige. Nee. Maar in ieder geval, lieve vrienden. Ik ga even kijken hoe laat het exact is. Want ik moet ook natuurlijk mijn mobiel weer klaarmaken. Ja. Moet allemaal weer gebeuren. Goedemiddag. Nee. Nee, nee, nee. Ze zijn allemaal ziek. En daarheen een sjoelvereniging, de Alto. Hartstikke leuk allemaal. Maar ja, lieve vrienden, ik ruim de camera weer even op. En of ik die weer tussendoor kan pakken, I don't know. Misschien op Willemsoord. Maar dat zien we dan wel weer. Ik zou zeggen, tot later en geniet. Wat een schatje, wat een kleintje. Oh, nog een blauw petje om. God, oh god, oh god. Oortjes erin. Ik ben aan het vloggen.
Ik heb ook mijn normale camera nog bij me.
En wij moeten nog een heel eind. Ja, maar ik ben de flaneerkade voorbij gegeest. Ik denk, ik neem de flaneerkade niet. Dat vind ik een beetje te eng. Een heel smal paadje omhoog en dan tussen twee hekjes door. Ik denk, ik neem gewoon het fietspad en moet ik zee zo heen. Het is leuk om te lopen, maar nee. Hoi. Weet u wat het is, mevrouw? Ja, avondvierdaagse. Oh, echt waar? Ik doe er ook aan mee, maar ik wou de flaneerkade niet hebben, want dan moet ik het gewoon smal paadje omhoog. En ik denk, ik zei al, ik neem het fietspad. Ja, ja. Dus ik wacht daar geen stroom en ik ben ook aan het vloggen, dus ja. Okay, komt ook op YouTube. Mooi. Komt ook op YouTube. Oké. Okay. Ik ken volgens hier mijn naam, Corine met IE, dus C-O-R-I-E-N-A en de beestenboer. Oké. Ik zal kijken. Er komt mijn klompje aan. Ja. Oké, nou mevrouw, veel succes nog. Dank je. Hoi.